Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. I'm looking to the sky to save me. Looking for a sign of life. Looking for something to help me burn out bright. Dit is Noorderwien. Goeie, dan welkom bij Noorderwien. Hier hebben wij een bijzondere gast onder de tafel. Hij drumt zijn hele leven al. Komt van Haars en is onderdeel van de band De Kast, waar in Kwatten een boek presenteert worden zal. Ze bestaat meer dan 30 jaar en dat dwingt bij mij in ieder geval een heel soort respect hoor. Nico, Oudhuizen. Mooi dat is de beest. Welkom. Leuk, gezellig. Willem, leuk. Hoe is het? Ja, best jongen. Ja, ik ben sinds kort weer een oude zeun, dus dat voelt heel goed. Ja, een beetje thuiskomen. Ja, dat was meteen, dat voelt altijd als thuiskomen. Dat had ik altijd als ik, ik kwam tussendoor ook nog wel eens even in Hallingen. En dat is altijd, hey oude zeun, en hoe is het met hij? Nou, net of best nooit meer fut geweest. En ik ben in oktober 21 heb ik mijn pand verkocht in Leeuwarden. Daar was ik nog een heel gesteggel, want de vergunning, ik moest een vergunning hebben van de gemeente voordat er 3 luxe appartementen ingebouwd werden. En ik zat daar met die strong ID-toestand daar in die straat. Nou, daar heeft vast wel wat overlezen in de Leeuwardenkrant. Dus dat was best wel een hele toestand. Ik heb er wel een jaar op zitten wachten om daar eindelijk voor te kennen. En het was, ik heb daar altijd met heel veel plezier gewoond tot 2018. En toen was het niet zo leuk meer met al die toestanden daar in de straat. Dan heb ik zelfs burgemeester Buma, die had ik nog uitgenodigd bij ons AFAS-concert. En die kon ik daarna de tijd ook nog mooi even op aanspreken. Maar ja, zo'n man kan natuurlijk ook niet zo heel veel doen. Kijk, als het er eenmaal is, dan krijgen ze het er ook niet zo makkelijk meer weg. Nou, maar het zat echt recht en over mij. En ik zag op een gegeven moment meer politieauto's in de straat dan stadsbussen. Dat was echt Wild West op een gegeven moment. Ja, Nou, en toen moest hij een workterk doen. en ik ben een muzikant en ik ben echt wel wat wend. Een beetje rock'n'roll. Maar wat daar allemaal gebeurde, ze liepen daar met zulke messen door de straat. En pistoolschoten. En dat was echt Wild West. Nou ja, en dan zie je maar, dan loopt ze in de muur aan. Want ja, dan kijk zo'n ambtenaar ook, die doet dat dan met zijn goede, beste bedoelingen. Want zo'n instelling heeft natuurlijk ook plak nodig. Maar ja, dat moet je niet in een woonwijk doen natuurlijk, met 2 coffeeshops om een hoek. En dat is natuurlijk vragen om problemen. Ja, ja. Maar dat was best wel lastig, want ik wil mijn pand verkopen. Ja, probeer het dan maar eens te slieten. En uiteindelijk heb ik gelukkig iemand gevonden die niet uit Friesland kwam. En die daar wel wat met dat pand wilde. Want het was ook een muziekstudio, dus ja. Een particulier kon daar zelf ook niet zo heel veel met. Er moest wel iets aan gebeuren aan dat pand. Want du hast er nogal wat opname, hè? Ik heb er heel wat opgenomen, ja. Oeh. Ja, want ik heb er ook 20 jaar zitten. Ik heb er precies 20 jaar gewoond. Dus ja, dat is best lang natuurlijk. Bijvoorbeeld, los even voor de problematiek, wie het nog hard. Bijvoorbeeld, jou een beetje stad of toch wel die oude zeun, Nou, kijk, die oude stadje? In onze toptijd was ik natuurlijk altijd onderweg. Maar Leeuwarden was heel leuk om op stap te gaan. Nou ja, en als je jong bent, dan wil je graag op stap. Dus ik heb daar in mijn jeugd een fantastische tijd gehad. En eigenlijk tot aan 2018 was het hartstikke fijn wonen daar. Ik heb er ook een mooie tijd gehad. Het lag mooi centraal natuurlijk, ook voor optredens en alles. Ja, maar ik miste op een gegeven moment mijn familie ook wel een beetje. Mijn oude lui ben ook wat op leeftijd. En nou kan ik 's ochtends eens even een bakje doen voor ik aan het werk aan. Kijk even bij mijn zus langs. Het is allemaal wat makkelijker. En dan wist wat ouder. Dus ja, dat soort dingen worden wat belangrijker in je leven. Ja. Dus het voelt echt weer als thuiskomen. Ja, kost het wat vinden in Haas? Ik bedoel, er is een te kwart aan hoezen. En... Nou, dat is wel een mooi verhaal. Want een maat van mij, die ooit mijn studio in Leeuwarden verbouwd heeft, die had een bouwbedrijf, Jimmy Bonnema. En die had dus mijn studio verbouwd in Leeuwarden. Maar die had op een gegeven moment het huis van mijn neefje verbouwd. En zo is er weer contact komen. En die had dus een heel mooi tiny huisje midden in de binnenstad. Helemaal gerenoveerd uit 1740. En daar wilde hij wel vanaf. Want hij kon dan mooi zijn loods afbetalen. Dan had hij dat weer liek. En ik zei, ik moet een huisje hebben. Maar er was natuurlijk niks te vinden. En zeker niet in de prijsklasse waar ik het in zocht. En als ZZP'er probeert te worden om maar eens een hypotheek te krijgen. Ik moest op mijn knieën bij die ABN AMRO bank. Om een hypotheekje van 130.000 euro moest ik echt op mijn knieën gewoon. En dan helpt het net als het bij de kast zit. Dus, Nou, ik zal eerlijk zeggen, dat heb ik wel even gezegd. Ik denk dan maar even op mijn knieën. En die man die vond dat, was toevallig ook een Fries. Dus ja,
die had heel veel begrip voor mijn verhaal. En die had uiteindelijk een topman binnen de ABN AMRO gesproken. En anders was het feest niet doorgaan. En dus dat is toch, ja, daar moet je af en toe even een beetje gebruik van maken dan. Hè? Ja, maar het zei wel dat het die echt wel verloren binnen. Hè? Kijk, zij rekenen dat coronajaar met. In 2020 had ik natuurlijk helemaal geen inkomsten. Dus ja, dan moet je een jaarrapport inleveren. Maar ja, er staat niks op. Nee. Ik kon er niet een elektrische fiets kopen. dus dat was wel even een dingetje. Maar uiteindelijk hebben we eruit gekomen door het 2021 3 kwartalen dan met te nemen. En dat was precies sluitend. Want het was ook maar niet zo'n duur huisje wat ik in Hallingen kocht. Hè. Dus het was voor mij een verademing. Want ik zat daar in Leeuwarden met een pand van 3 ton. Ja. Nou ja, en in die eentje dat te onderhouden. Het was een pand van 450 vierkante meter. Dus ja, behoorlijk grut inderdaad. En ik ben maar alleen. Kijk, en in die toptijd was dat niet zo moeilijk natuurlijk. Maar ja, op een gegeven moment met al die dure tijden van met die ene, ik was dan al wel 2000 euro aan gas kwijt geweest. Dus ik ben blij dat ik daar weg ben. En ook met al die perikelen in die straten, want de sfeer werd er ook niet leuker op. Dus ja, ik ben blij dat het achter de rug is. En Hallingen weer nieuwe kansen, nieuwe dingen. Ik huur een prachtige, mooie studio erbij. Want ik werk dan thuis. Beneden heb ik mijn mixroom gemaakt in mijn huis. Zeg maar. Dus daar doe ik eigenlijk 90% van het werk. Het editen en het mixen. Maar ik huur een prachtige studio. Dat was al een studio van Hans Wijnbergen. Ken je het ook wel? Ja, die zit ergens in Greenslaan. Ja, die is naar Greenslaan verhuisd met zijn vrouwtje. Die had daar een soort barretje volgens mij ook. Een café-restaurant. Ja, een iets podium erbij. Met een podium erbij. Dus die doet nog steeds hetzelfde wat hij altijd al deed. Ja. Nou ja, en ik zou eerst dat pand van hem kopen. Maar ja, dan zat ik weer met een pand van dik 3 ton in de maag. Ik denk, dat moet ik niet doen. En toen hebben we op een gegeven moment Tineke en Marcel van Scootsie, die hebben dat pand gekocht. En die wilden er eerst een bed and breakfast in maken. Maar ja, de gemeente was daar wat... die was er wat op tegen, omdat daar recht en over hun ook al een bed and breakfast zat. Dus toen heb ik gebeld van, ik wil die studio al van hem huren. Ja. Ik zeg, maar niet voor de hele maand. Ik zeg, maar dan ben ik weer 700, 800 euro kwijt. Ik zeg, dan moet je me gewoon ook aan bandjes verhuren door de week. Ik zeg, ik wil alleen maar de controlekamer huren en af en toe die ruimte erbij voor de opnames. Nou ja, en ik heb bij Tineke vroeger in de klas zitten, dus ja, dat was gelijk goed. En een hele leuke sfeer. En wat ik zei, het is gewoon, ja, of ben ik nooit weg geweest. Ja, mooi toch, ja. En dat een corona-ier. Ja. Het lijkt intussen al wat verder achter u, maar hoe was dat hier, hoe libben? Want er is wel van onpakken. En alles lijkt stil, hè? En we konden niks meer. Nee. Ik weet nog dat wij nog een optreden hadden. Dat was op het dag dat we Siep zijn vader hebben begraven. Dan hebben we s'avonds nog in de Lawaai gespeeld. En dat was het allerlaatste optreden. En toen ging het, een week later ging alles op slot. Nou, dat denk van, dat zal wel even duren en dan is het weer klaar. Maar dat duurde wel even wat langer. En toen ben ik voor het eerst ook, voelde ik me eenzaam. Dat ik dacht van, jezus, waar ben ik nou in terechtgekomen? Dat is ja. Ik kon niet naar mijn oude lui. Ik kon nergens heen. Ik was gewoon opgesloten in dat grote pand van mij. En ja, dat voelde voor het eerst had ik zoiets van, dat die beperkt voelt. Dat ben wij natuurlijk als Nederlanders helemaal niet wend. Nou, dat is de deur niet uitmast en avondklokken. Maar ik vind niet bestaan. Had je zwaar gemaakt? Nou, in het begin wel. Je bent natuurlijk wel puur zang een muzikant en producer. Hè? Maar daar draait het eigenlijk bij die om. Nou, kijk, ik kon eventjes nog wel in de studio nog wel dingen doen. Want dat maar dat is wat allmixen, denk ik. Ja, dat soort dingen. Dus ik heb wel een beetje een aanvullende TVL ook aan me te vragen. Net als iedereen. Nou, dat vond ik verschrikkelijk. Want ik heb nog nooit een dubbeltje subsidie in mijn leven gehad. Ik heb al 30 jaar heb ik nog nooit mijn hand ophouden. Alleen mijn eigen broek ophouden. Dus dat voelde heel ongemakkelijk. Ja. Maar ja, ik bedoel, we moesten wel. En in 2021 heb ik heel snel de draad weer oppakt. Ik denk dan maar met mondkapjes en dan maar 5 meter uit elkaar zitten. Maar ik laat me niet nog een jaar... dan moest op een gegeven moment gewoon creatief wezen. Nou, wat schermpjes ertussen. En als je ziek wordt, word je ziek. Ja. Nou, ik heb uiteindelijk pas toen ik in Hallingen was... toen het eigenlijk alweer wat afnam... toen heb ik pas corona gekregen. Had je het wel gewoon dus? Ik heb het ook een keer gehad, ja. Nou ja, 2 dagen wat pinahasses had en wat hoesten en dat was het dan. Ja. Maar daar ben ik natuurlijk heel andere verhalen van. Want er is ook lui die er hartstikke ziek van worden. Dus ja, ik vind het altijd een lastig onderwerp. Bij de een die krijgt het wel heel zwaar. Maar er is nou ook lui die dat long-covid had hebben. Ja, die zitten al 2 jaar thuis, die kennen helemaal niks. Nee, ik ben totaal alkeurd. Zit als een dood vogeltje op een bank thuis geweest wel. En dan denk ik, dat zal die maar gebeuren. Ja. Dus wat dat betreft ben ik gewoon heel blij dat ik dat goed doorstaan ben. En, hij is wel gewoon de dokter die stil altijd hier is, of net? Ja, maar ik heb al... Ik had altijd wel deur. Ieder jaar denk ik weer, hoe komt het weer? Maar ik heb gewoon een hele trouwe club, muzikanten om me heen. Nou, ik werk met Sietse Haima, Wiebe Kaspers. Ik doe heel veel met Steven de Jong, voor die Grutte Pierfilm. Nou, Marius ga ik weer een album met maken. Ja,
dus ik heb gewoon een vaste club mensen om je heen die heel trouw binnen. En waar het ook heel leuk... Ik vind het gewoon belangrijk om met leuke mensen te werken. Vroeger ook, weet je wel, ik weet nog wel dat ik net begon met die studio. Hits scoren, weet je wel, alle rode lopers aflopen om maar klussen min te harken. Daar ben ik het type niet naar. Ik wil gewoon met leuke mensen werken. En als het request worden, dan moet ik gewoon wat anders gaan doen. Het is gewoon een hele dure hobby ook. Maar ik kan ervan bestaan en dat noem ik rijkdom. Dat vind ik mooier dan dat die druk... Vroeger hadden we ook heel veel druk met de kast. In die top 10. Dat vergeet iedereen wel. Want iedereen ziet altijd vaak de leuke kant. Maar Glamour en glitter, toch? maar het was af en toe ook zwaar, hoor. Godverdorie, man. Daar haast helemaal niks meer te vertellen. Er moest overal maar op komen draven. En als we nou spelen, we hebben afgelopen jaar een theatertour deed. Nou, het was misschien wel de leukste keer ooit. Omdat het heel ontspannen is. Hè, de onderlinge irritaties ben er niet meer. Hoe zocht nou naar de kast anno 2023? Ja, het is leuker dan ooit. Dat is hartstikke gezellig. Ik ben nog, omdat ik natuurlijk in Hallingen woon, heb ik heel veel bij Siets en Klasina slapen. Motel Broersma noemde ik het al. En dat voelt gewoon heel fijn. Ja, de onderlinge verhoudingen ben gewoon hartstikke fijn. En iedereen, we maken ons niet meer zo druk. Vroeger moesten we presteren, moesten er hits komen. En ja, dat interesseert ons helemaal niet meer. We willen gewoon mooie liedjes maken en lekker spelen. En we zijn heel dankbaar dat we nog steeds... de harmonie was uitverkocht, de lawaai was uitverkocht. Ja, maar die hele tour, hè, toch heel Nederland binnen. Je hebt nog wat dingen. Want maar eind december weer dat. Ja. En de hele jubileumtour. Maar ik begreep zo ongeveer een bezettingspercentage van rond de 80%. Ja. Nou, dat is ongelooflijk. Na de corona, maar stel je de handjes met dichtkniepen in de theaters. Ook in de buurt van Rotterdam zaten soms op 200 man na was het uitverkocht. Nou ja, en de Zwolle was uitverkocht. En ja, dat is geweldig. Ik geloof dat Middelburg was de minste. Maar ja, dat is ook een heel eind weg. Nou. Ja, en die zaal ben altijd bij oors, hè? Ja, dat was de minst bezette zaal. Maar ook maar een heel dankbaar publiek. Dus dat maakt mij niet... Of er nou 10 man zit of 100, maakt mij niet uit. Nee, maar wat bleek dat het zo goed ging is in ieder geval. Was superleuk, ja. We praten straks verder over de kast. Hoe in je leven, passie, muziek, produceren, haars, het oude stadje. Maar toen was ik muziek meenam. Sterker, we zetten er mij uiteen. De Foo Fighters. Ja, strakke band. Ja, geweldig. Ik ben zo fan van die Dave Grohl. Dave Grohl, een grote man natuurlijk. Ik heb een paar documentaires van die man zien. Dat is ongelooflijk. Wat spreekt... Ja, wat is dat? Zijn attitude? Wat spreekt hij zijn bord om? Ja, gewoon zijn attitude. Maar gewoon hoe hij in het leven staat. En ik vind het knap dat je na het succes wat hij met Nirvana had... Hè, dat je dan toch gewoon de draad weer oppakken. En zelf een band beginnen. En dan als gitarist-zanger. Nou, dat is heel wat anders. En hij had heel veel stront over hem heen gekregen van die oude Nirvana-fans toen hij begon. Nou, hij werd echt uitjoeld in die zaaltje. Want hij moest ook gewoon weer in die clubje spelen voor 200-300 man. Hij moest helemaal weer opnieuw beginnen. En ik heb dat zelf ook metgemaakt toen wij even in die periode met Spanner. Nou, dan stonden wij gewoon in clubjes, er stonden 40 man. Nou, dat is wel even wat anders dan als je in het Gelderdoom staat voor 33.000 man. Nou ja, en de productcastvent, en ik denk dat Siepe er nog meer les van hoorn had, maar dat ik natuurlijk. Productcastvent, die is iets van, wat ben je nou mee bezig? Ik weet wel dat wij in de harmonie stonden, dat die hele zaal leeg liep. Bij het derde nummer stond er niet een hasses meer in die zaal. Ja, een paar van die rocktypes die het wel te gek vonden. Het was natuurlijk ook heel wat anders. Ja. En het was voor ons ook wel even nodig. Gewoon even wat anders gewoon. We waren helemaal doorleefd. En ik merkte aan Siepe ook, die was gewoon op. En het was gewoon van alles wat er speelde, was het gewoon allemaal wat te veel. En, dus het is ook wel even goed geweest. Alleen, voor mijn gevoel ben we net wat te lang gestopt geweest. Het was echt de bedoeling om een sabbatical year te houden. Dat leg ik in dat boek ook nog een beetje uit. Maar dat is mijn beleving. Iedereen heeft zijn eigen visie daar weer over. Maar in mijn beleving zullen we echt maar een jaar gewoon even wat anders doen. En uiteindelijk is dat 4 jaar. Ja. Dus dan is het wel lastig om de draad weer op te pakken. Maar het is uiteindelijk weer lukt. Je bent er nog. Je speel je. Ja. Je hebt een prachtig concert horen in Amsterdam. Hè, vanwege het 30-jarige jubileum. Mooie tour. En ik moet zeggen, maar doe best net de enige. Eigenlijk de hele band zei, nou, het is leuker dan ooit. Dat voelt ook als thuiskomen. Ja. Weet je wel, ik bedoel, maar dat komt ook omdat die spanningen er niet meer binnen. Nou, ik bedoel, vroeger ook de druk. Ja, de druk was gewoon heel hoog. We moesten overal maar op komen draven. En dan zat weer in een programma waar het helemaal niks met haast, weet je wel. Maar ja, dat moest er maar heen. Ik bedoel, ja, dat deed maar alles maar om die band maar zichtbaar te houden. Ja. En nou, als we iets niet willen, doen we het gewoon niet. Nee. Weet je wel, ik bedoel, het is gewoon, ja, het is wat het is. Bekijk het maar. Ja, en daar moest er een type voor wezen. Kijk, ik bedoel, Siep vindt het ook leuk. Dat is een podiumbeest. Nou, die vindt het ook leuk met al die cover. Dat heeft hij nodig. Dat is zijn uitlaatklep. Maar ja, voor mij hoeft dat niet. Ik hoef niet met mijn kop op televisie. Ik bedoel, als we daar even een liedje spelen, vind ik prima. Maar
Ja, om daar nou mijn hele leven... Kijk, hier vind ik dat leuk. Hier voelt het ook als thuiskomen bij de omroep. Hè, maar als ik bij op één aan tafel zit, dat zou niks voor mij wezen. Dat moet je leuk vinden. Ja. Nou, heel veel BN'ers, ja, die ziet in al die spelletjes en dingen. Ik ben vroeger ook wel gevraagd voor Triviant. Ik zeg, nou, dat doe ik niet. En die jongens ben er wel heen geweest. Ik zeg, ik ga er niet heen. Ik zeg, ik heb daar niks met. Ik bedoel, ik wil muziek maken, maar ik ga niet in zo'n stom spelletje. 10 voor taal, hè, die man wil zitten. Nou ja, ik heb me doodlaagd op televisie. Het had wel bij wat. Maar het is voor mij, ik ben er niet heen geweest. Het is ook gek heel humor. Maar er moest een type voor wezen. Ja, nee, ik snap die wel. En dus die plakje van Haas, toch? Prachtig. Ja. Dus daar heb je me best. En intussen dan weer in Haas wenst. Ja, dan, dus je zeg maar in de Foo Fighters zitten. Of Muse. Alhoewel Foo Fighters en Muse. Want we gaan een plaat van Muse draaien. Dat ben wel een hele eigenzinnige band. Hè? Ik denk net als de Muse en Dave Grohl in de spelletjeshows. Dat denk ik niet. Ik denk het net, nee. En Muse, dat was volgens mij, het speelde die in 2001, zo'n beetje voor het eerst in Heineken Musical. Toen ben ik er met Siep heen geweest. Nou, dat was ook... Maar ja, dan zie je zo'n band voor het eerst en dan denk je, jezus, hoe kan dat? Nou, zo'n kleine bezetting en zoveel geluid produceren. En dat klonk als een klokje. Sowieso hebben die buitenlandse mixers dat altijd veel beter voor elkaar. Hoe kan dat? Ja, dat weet ik niet. Dat is gewoon kwaliteit. Als ik op Pinkpop kom, dan hoor ik altijd dat de Nederlandse bands komen of de Amerikaanse bands. Dan hoor ik gelijk het verschil. En dat is niet erg, maar ik bedoel, maar dat verschil is er wel. Ja. Maar ja, die bands die hebben natuurlijk ook, ja... Ik denk dat het in Amerika ook, dat is een heel ander leven. Ik produceer zelf ook wel een beetje Amerikaans. Vind ik mooi. Dat is ook vrij breed, stevig. Ja, dus dat is ook wel een beetje mijn smaak. Ja. Ja. Ik heb op Pinkpop ook Skunk Nancy een keer zien. Nou, daar kende ik ook maar 2 hits van. Maar die gaf een optreden. Nou, ik heb echt gewoon een uur lang met mijn mond openstaan. Ja. En die komt dat podium op en die zuigt die helemaal naar binnen gelijk. Dat heeft gelijk de aandacht. Ja, en dat is geweldig. Sommige mensen hebben dat gewoon. Ja, ja. En dat is vakmanschap, hè? Ja, dat is vakmanschap, ja. Want je kunt nog zulke mooie software meenemen met dat soort dingen. Maar het bent toch de eerkes en uiteindelijk de vingers die de schuiven nog steeds beroeren mat. Hè? Maar dat had ik ook met Kings of Leon. Daar had ik eerst niet zo heel veel met. Tot ik ze in de Ziggo Dome, mijn zus en mijn zwager gingen erheen. Die zeiden, ja, vies dat leuk om met te gaan? Ik zei, nou, dat wil ik wel eens een keer zien. En ik stond in het midden van de zaal. Ik ga altijd een beetje op de mengtafel staan. Ik ben een geluidsfreak, dus ik moet stereo horen natuurlijk. Mijn zus zei ook, wat is nou te zeuren? Ja, ik zei, ik wil in het midden staan. Ik zei, want dan is het geluid gewoon veel beter. Ja, dat hij nou eenmaal uit je bezeten bent van geluid. En die band begint te spelen en ik kon het haast niet geloven. Zo goed dat het klonk. Ik heb er toen ook nog een post of een tweet de deur heen of op Facebook van nou, voor alle mixers in Nederland ga een keer naar Kings of Leon. Zo moet het. Zo hoort het, ja. Ja, daar kan ik van genieten. Los van de muziek natuurlijk, want de muziek is natuurlijk, daar draait het dan om. Maar als het dan ook nog heel goed klinkt, ja, dan valt het heel mooi samen allemaal. Nou ja, en ik denk dat bij Muse dan helemaal goed uitkomt. Want een van de strakste bands qua live muziek, denk ik, die er besteedt. Ik speel ook alles met clicktrack. En doen wij ook heel veel. En daar wil je gewoon als band veel strakker van. Ja. En daar zit zo'n energie in die band ook. Maar ook die zanger ook, dat is ook hoe die zingt. Het is bijna klassiek. Nou, met al die pianopartijen en die er doorheen lopen en zijn gitaarwerk. Ja, fantastisch. Muse, te gek nummer, vind ik zelf. En gelukkig mijn gast, want we zien die hem net ook vregen. Hysteria. En mijn gast is Nico Oudhuizen van De Kast natuurlijk. Drummer, maar ook producer. We alleen constateerd dat hij wel weer op zijn plak is in Haas, in zijn eigen stadje. Even naar dat verhaal en de muziek. Wat is de soundtrack een beetje van die jeugd? Stier er tussen de radio altijd oor? Waren er platen eruit? Hoe zit het eigenlijk bij de oude lui? Nou, mijn moeder die was helemaal fan van Queen. En dus ja, ik ben best wel met goede muziek opvoeden. En mijn oude lui hadden een horecabedrijf, dus die draaiden ook heel veel goede muziek. Jaren 70 muziek, de Eagles. En ik ben wel met goede muziek opvoeden wat dat betreft. Ja. Wat voor horeca gingen ze? Ze hadden een café. Cafeetje? Het Piepke. Het Piepke? En ze hadden iedere maand zo'n beetje live muziek. Dus dan, toen ik nog heel jong was, dan mocht ik altijd het eerste set een half uur kijken. En dan moest ik de tweede set op bed leggen. Maar dan ging ik stiekem bij de trap, deed ik de deur open en dan... Dat wisten ze niet, maar dan luisterde ik de rest ook nog even. Ja, ik was daar altijd met begaan. Dus ja, ik denk dat dat ook de manier geweest is dat ik muziek heel interessant vond. Ja.
Nou, ik vond het altijd fantastisch om die muzikanten... Ja, die waren dan heel dicht, stond ik daarbij natuurlijk. Dus ja, bij ons in het café. En heel veel bluesmuziek ook. Mijn vader was ook een bluesliefhebber. Ik heb zelfs notitie bij de Blues Connection gespeeld met Melle. Nou, daar hebben we ook nog wel een uitzending over gehad laatst. En ik heb een heel leuke met Pieter Jan Roos. Nou, ik ben toen in plaats van Rini Raukema ben ik bij de Blues Connection gekomen. En Rini was vroeger weer een voorbeeld van mij. Want dat is ook een oude zeun. Dus ja, als die dan speelde in het piepje, ja, dan was ik altijd... dan stond ik met open ogen te kijken. En toen dacht ik, dat wil ik ook. Ja. En als vroeger nog van die ouderwetse, van die ronde waspoeierpotten, zeg maar. En daar maakte ik mijn eerste trommels van. Ja, Omo hier staan, hè? Ja. Goh, ja, van het hurde karton. Ik had een Omo drumstel. Ik weet het niet, dat besteedt trouwens. Nee, voor mij niet meer, nee. Maar... En, dat weer in die eerste drumstijl. Ja, en ik stond vroeger altijd voor als je ook oude filmpjes of foto's ziet op vakantie, ik zat altijd op trommeltjes te slaan, gekke bekken trekken, een beetje acteren, weet je wel. Ik was daar altijd al een beetje mee bezig. Ja. Dus dat uiteindelijk dat ik dan voor de muziek koos, dat is ook niet zo raar natuurlijk. En net zo raar, dus drummer worden best. Nee, terwijl dat best nog wel een dingetje is geweest, want ik ben motorisch klopt dat niet helemaal bij mij, want ik ben linksbenig en rechtshandig. Dus dat is ook wel heel lang een frustratie van me geweest. Want ik bedoel, ik ben gek van Hans Eikenaar, Ton Dijkman. Dat vind ik echt topdrummers. En in mijn hoofd weet ik wat ze doen en kan ik dat vertalen. Maar ja, mijn motoriek houdt dat tegen, zeg maar. Dus daar heb ik heel lang met worsteld. Ja, probeer maar eens met die slechte been een bal in de goal te schieten. Weet je wel? Nou ja, zo moet je je voorstellen, als je gaat drummen en je rechterbeen doet eigenlijk niet wat je hoofd wil, zeg maar. Dus dat is voor mij altijd wel een dingetje geweest. Maar dus de lat, bijvoorbeeld in Dream Theater, zie ik echt een mismatch wezen. Want dan, dat hele technische, dat zit wel in mijn hoofd, maar dat komt er motorisch niet uit. Maar bij een band als de Kast is dat niet nodig, omdat je daar heel dienend speelt. En ik weet dat ik heel strak kan drummen. En dus ja, ik vind Lycos altijd een beetje met de Rolling Stones wat dat betreft. Het rammelt, maar het is wel een band, weet je wel. En dat meer heb je ook niet nodig. Nee. En het is uiteindelijk heb ik dat ook geaccepteerd. En wat anders dan wordt het natuurlijk dan wordt het een obsessie dat je altijd maar die lat zo hoog leggen. En, Maar wist er wel eens aan in die zin, de Kast wint misschien voor een deel. Om die eigen de broek een soort toch een beetje wat rammelige band. Maar in de de studio... Rolling Stones gewoon, maar gewoon iedereen, Ja. wij waren allemaal, het niveau was gewoon gelijk, zeg maar. Ja, maar als je een plaat opneemt, dan moet er wel wat gebeuren. Ja, maar goed. Hoe is daar wat mee omgaan? Ja, daar kon ik wel met omgaan. Ja, want ik kon wel strak drummen. Ik liep ook goed op een clicktrack spelen. Ja. En alleen dat hele technische, ja, dat zit niet in mij. Maar dat is ook niet nodig. Hè. Het is maar net wat voor muziek je maken natuurlijk. Nou, dus, en wat ik kan, dat is altijd goed genoeg geweest. Alleen ik heb voor mezelf de lat in het begin te hoog leid. En dan loopt het constant een muur op natuurlijk. Omdat die hoofd wil het wel, maar die lichaam die kan dat niet vertalen. Nee. Dus dat is natuurlijk wel, ja, het is al uniek dat je als linksbenige en rechtshandige drummer kennen. Nou, eigenlijk kan dat niet. Hoe kwam je erachter? Als jong jonkje al, dus denk je van... Nou ja, ik was linksbenig met voetbal. Dus ja, en ik schreef met rechts. Dus ja, daar begon het al. En dan ga je drummen. Ik weet nog wel dat ik voor het eerst drumde op een bruiloft van personeel van ons. Met Duo Nijkamp had toen nog. Nou, toen was ik, er is ook nog een foto van me, dan zie je mij amper zitten achter die grote trommels. Maar dat was mijn allereerste keer dat ik ging drummen en ik speelde zo met. Dus het zat er wel al in, dat ritmische. Alleen, ik kwam er pas achter toen ik technische dingen ging uitzoeken. Dat ik dacht van, hé. Nou ja, dan is natuurlijk die grijze ziekje. Ik voelde op een gegeven moment, ik voelde iets, ik kon het ook, ja, dat kan het heel moeilijk uitleggen, maar ik voelde gewoon een soort, ja, belemmering, zeg maar. Maar heel hard oefenen en met deur gaan en heel hard trainen en om toch dat niveau aan te tikken. En ik weet wel dat ik na de Kast met Motor West Coast ook nog. Dus zat ik met allemaal hele goede muzikanten. Echt van Hubert Heringa, Jeff Zwart, Johannes Adema. Toen moest ik heel hard werken om dat niveau aan te tikken. En toen hoor ik ook wel van, jezus, dat drumst veel beter. Maar dat is niet zo, want in die omgeving is dat ook anders. Dus maar het kostte mij heel veel oefenuren om dat niveau... Want ik kan ook niet nooit lezen, ik doe alles in mijn hoofd. Ik was dan ook, het voordeel was dan weer dat als wij bij het eerste optreden... was ik de enige die de zaal in keek. Want de rest die stond allemaal op zijn iPad te kijken. Omdat ze allemaal lezen. Dus ik wist als enige wie er in de zaal had zitten. Maar dat was voor mij wel lastig. En als dan eenmaal 3-4 showtjes... als we die dan deden hadden, dan zat het erin. En dan voelde ik me ontspannen. Maar die eerste, die premières en die try-outs, jongen... dan ging ik echt... dan ging ik door de grond van de zenuwen. Ja, maar toch best hij toch heen kwam. Absoluut, ja. Ik ben wel een deurzetter. Maar ik ben ook een perfectionist, dus ik wil het dan ook voor mezelf. Leg ik de lat dan zo hoog.
Ja, ik denk dat de helft van die mensen in de zaal die hebben geen idee. Nee, maar toch... Maar er stond ook op die eerste poster, zie je eigenlijk Hans Eikenaar met. Die stond al op die poster. Ja, en dat er dan Nico Oudhuizen daar zit. Hè, en die man, wat die man met 2 handen kan, dat kan ik met 10 handen nog niet. Dus ja, dan voelt hij natuurlijk wel een beetje bezwaard. Ja. Dus dan dat geeft ook weer heel veel druk. Maar uiteindelijk was het, ja, het zijn ook allemaal leuke jongens. Ze hebben mij ook nooit het gevoel gegeven dat ik niet goed genoeg was, hoor. Dat helemaal niet. Want dat vreemd me dan, maar welk idee best toen destijds naar die auditie ging? Want het zou best ook bij de kast kwam. Nou ja, Die staat in de achterholen van nou, de Sheep heb me op een gegeven moment gewoon vregen van. Omdat we natuurlijk ook samen nog een bedrijf hadden. Dat Zico toen. En ja, uiteindelijk kon ik het van de studio alleen ook niet doen. Dus ik had die optredens ook wel nodig. Nou, en we hadden natuurlijk ook nog Sheep een band een tijdje. Dan moesten we weer covers spelen. Ja, op een gegeven moment had ik daar me nog ook wel wat van. Ik denk, ja, covers spelen. Ik bedoel, er is niks leukers dan met die eigen muziek. Nou, mensen te beroeren. Maar ja, wij moesten op een gegeven moment toch weer covers spelen. En dat vond ik wel een degradatie, zeg maar. Ja. Kijk, en met West Coast wisten we dat, maar dat is gewoon een keuze. Dat is gewoon vond ik ook heel leuk om te doen. Ik 3 seizoenen heb ik dat deed. Nog met Mirjam er ook bij en Han Korenneef. Ja, dat vond ik hartstikke leuk. Maar na 3 seizoenen had ik dat ook wel zien. En ik kon het op een gegeven moment niet meer combineren met mijn studiowerk. Nou, want ik was 's ochtends best al bezig met dat optreden. Je moest om 1 uur of 1 de deur uit, want dan moest vol 4 langs Utrecht wezen vanwege de files. Ja, dus dan doe je 's ochtends ook niet zoveel meer in de studio. Nou, dan komt 11 uur is dat optreden wel klaar. Maar ja, als je in Winterswijk bent, dan ben je ook pas 1 uur of 2, half 3 s'nachts weer thuis. Ja. Dus ik kon het op een gegeven moment niet meer met mijn producties combineren. Nou, en ik vind produceren, dat is ook echt een passie van me. Dus ja, dat vind ik nou belangrijker. Dus op een gegeven moment heb ik dat... ik doe nou alleen nog de cast en die studio dingen. Wie de kast de eerste band eigenlijk? Want daarvoor hier wordt in het café die dus. Maar ik kreeg de indruk wat meer Lost Fast, zo nou. Nou, ik weet wel dat ik op Oorspel speelde ik in 5 bandjes. Dus... Lief. En allemaal op datzelfde concert in Trebel toen. En ja, de ene bandje speelde gitaar en was ik zanger. En een andere bandje drumde ik weer. Ik had al wel eens ook een auditie gedaan bij een bandje als bassist. Maar toen had ik na 2 nummers bloedblaren. En toen hadden ze me aangenomen, maar toen had ik toch weer afbeld. En ik had zulke zere vingers. Dus ik was wel een bezige bij wat dat betreft. Maar ja, vroeger moest ik ook wel in 5, 6 bandjes spelen om ervan te leven. Ik wil er ook van leven. Maar ja, de meeste bandjes, dan kregen we een onkostenvergoeding. En dan haalde ze een bal gehakt bij de pomp en dan was het geld alweer op, weet je wel. Dus ja, voordat ik er echt van kon leven. Kijk, en toen ik bij de kast kwam, toen was ik 22. Dus dat is 29 jaar geleden. Nou ja, toen begon het ook als coverband. Hè? Wij stonden nog in die vervelende discotheken tot 's nachts 4 uur te spelen. Met zo'n discjockey die hem zelf dan belangrijker vond. Die dan, als wij nog aan het spelen waren, er al doorheen aan het schreeuwen was. Dan haast op een gegeven moment die nacht ook wel van natuurlijk. Nou, ik weet wel dat wij op een gegeven moment een hit hadden met de Nijdij. Dat we zelfs in Brabant dan een keer boekt waren. Dat was nog een oude boeking in een discotheek. En dan kwam die kerel na de eerste set in de kleedkamer. Waarom wij geen covers meer speelden. Maar ja, wij dachten natuurlijk, we hebben een hit. We kennen al wel even een... Ik ben eigenlijk voor wat verneemd. Maar dan moest Kees weer een setlijstje met covers maken. Maar ja, ik bedoel... Aan de andere kant was het een leuke tijd, maar die covers, dat mis ik niet zo. Ik bedoel, ja, het is nodig om brood te verdienen. Nou, we hadden wel, Theo de Ridder regelde wel 80, 90 optredens per jaar. Ja. Maar dat was ook niet vet pot. Ik bedoel, ik had nog minder dan een sociale dienstuitkering. Maar ja, ik kon ervan bestaan en dat voelde al heel fijn. En ik wil een mooi leven, toch? Ja, natuurlijk. Ja. Ik had het niet anders willen doen. Toch in dat opzicht een beetje rock'n'roll, zeg maar. Absoluut, ja, rock'n'roll hebben we zeker met gemaakt, ja. Maar op een gegeven moment, kijk, dat is maar goed ook, die hele succes die beleefd gewoon in een roes. En dat was superleuk. Maar nou denk ik wel eens van, man, als ik die oude filmpjes ook zie van het Gelderdoom, gewoon in 1 weekend, dat moest ook allemaal maar even lukken dan. Hè? Want er werd een DVD van gemaakt, het moest op cd en ik moest 30 artiesten begeleiden met nummers, weet je wel, dat moest allemaal maar even. En dan had je de hele dag al een repetitie heen en dan moest 's avonds dat concert nog doen van 3,5 uur. En dan deed het puur op adrenaline. Want energie had niet meer natuurlijk. Dat was echt als een geest zat er achter het drumstel. Maar wel ongelooflijk wat je presteert. Ja, als ik dat nou terugzie, dan denk ik wel, hoe is het mogelijk? Bijna onwerkelijk, ja, hè? Onwerkelijk, ja. Ik kan er nou ook meer van genieten als toen. Maar ja, toen deed het allemaal maar. Oogkleppen op en gaan met die banaan. En misschien wel wat skipstrand. We gaan weer muziek draaien. Hoe rock'n'roll sprutsen trouwens. De Red Hot Chili Peppers. Ja, de band bestaat nog. Doet nog fantastisch. Veteraan in Tuskenek. Ja. Had ze vaak live zien? Ik heb ze 1 keer zien op Pinkpop. En het is een band, ik vind vooral de producties heel goed. Live is het nog niet, dan rammelt het wel een beetje. Die bassist ook, die staat meer te springen dan dat hij in de maat staat te bassen. En die zanger zingt nooit helemaal zuiver.
Maar ja, dat weet je ook van die band. Maar dat maakt niet meer. De energie is goed. Die drummer is ook fantastisch. Echt een beest van een drummer die vent kan grooven. Maar het is meer, ik vind meer hun cd's luister ik liever naar dan dat ik ze live hoor. Wat ik bij Muse trouwens en zo niet heb, want die vind ik live ook heel erg goed. Married my girl, be my ferry to the world, be my very own constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on a boulevard, it's Californication. Absolute grote hit, klassieker. Ze kun je hem haast wel nemen. Californication. The Red Hot Chili Peppers. Nico Oudhuizen, you te gast. Hij kwam je mee oorzetten. En hij vindt het qua plaat, in ieder geval wat voorbeeld van hoe je een plaat dus produceren moet. Dat is een vak, hè? Produceren. Muzikanten in de studio zetten en daar een mooi, ja, hoe zeg ik het zeggen, sfeerbeeld deel zetten qua muziek. Hoe hast dat leerd? Met vallen en opstaan en maar proberen? Want Nou, het is hoe ging je hem dat met de kast halen? Want wanneer bist u die bemoeiing hier met de sound van de band eigenlijk? Nou, dat is eigenlijk pas een beetje daarna gebeurd. Maar dat kwam ook mede door dat ik nooit zo tevreden was. Ik had daar een heel ander beeld bij. Ik was vroeger, toen ik nog op een boerderij woonde in Hallingen, had ik een oude varkenstal ombouwd tot oefenruimte. En dan had ik een oude mengtafel staan met 2 cassette recorders. Dat was mijn eerste tape recorder. En dan ging ik van het ene bandje naar het andere bandje. Dan nam ik eerst een drumstel op, dan een basgitaar, dan een gitaar. En dan ging ik erbij zingen. En dan aan het eind van de rit dan hoorde ze ergens heel veel ruzie. En in de verte hoorde ze dan een liedje. Zo begon het bij mij. Ik was er altijd al mee bezig. En als wij vroeger speelden in kroegjes, dan had ik de mengtafel al bij me staan. Want iedereen was te beroerd om dat ding te sjouwen en neer te zetten. En ze wisten allemaal niet hoe het moest. Was natuurlijk allemaal luiigheid. Maar ja, doordat ik dat altijd deed, ja, krijg je er ook kennis van. En op een gegeven moment gaat hij daarvoor interesseren. En ja, ik vond geluid altijd mooi om met bezig te wezen. En we ben met de kast natuurlijk in heel veel studios. Bij Henk Temming in de studio geweest. We hebben in Wisseloord geweest. Wat professionals en dure apparatuur. In de Red Bullet studio, we ben al. En ik ben heel veel met Michiel Hogeboes. Dus ik heb overal zat ik altijd naast de producer. Gewoon kijken en ervaren en opzuigen. En ja, als je daarin geïnteresseerd bent, dan gaat dat automatisch. Ik weet niet hoe ik dat uitleggen moet. Dat is altijd een passie van me geweest. En ik was in de studio nooit super tevreden over mijn drumgeluid. Dus ik denk, ja, dat moet anders. Dan zat ik al in een glazen kooi van 2 bij 2. En dan kaatste die bekkers gewoon tegen die Ruud. En ik denk, dat kan nooit goed komen. En dan zei ik ook wel eens wat van. En dan zei ja, maar het komt in de mix wel goed. Maar ja, als ik dan die platen hoorde, was ik daar nooit helemaal tevreden over. Ja, dus dan ga je op een gegeven moment het zelf leren. Nou ja, dat is natuurlijk ook met vallen en opstaan. Want ja, als ik mijn eerste mix terug hoorde, dan denk ik dat ik ook nog wel eens even achter mijn oren krap. Maar ja, je moet het ergens leren natuurlijk. En wat ik wel leerd heb, is dat het ook heel belangrijk is om met leuke mensen te werken. Dat vind ik misschien nog wel het meest aangename van het werk wat ik doe. Ja, als mensen bij me in de studio komen, dan moet je op je gemak voelen. Dan moet je het leuk hebben. Hetzelfde bij die hier aan tafel zit. Dan voelt je op die gemak. Nou, daar gaat het om. Als dat niet heeft, dan wordt het heel lastig. Want mensen moeten hun 100% geven. En die moeten zich committen aan een bepaald gevoel. En als dat er niet is... Ja, dat voelt ook wel van die producers die heel erg een stempel erop drukken. Ik laat mensen altijd helemaal vrij. Ik bedoel, en uiteindelijk probeer ik het wel een beetje mijn kant op te duwen. Zoals ik mijn visie erop los te laten. Maar alles in overleg. Wij kwamen vroeger ook wel bij Soundwise Studio geweest met die Fluitsman van Tijn. Ja, daar kwamen er in één keer allemaal toeters en bellen in die nummers. Ja, 538 vond het wel heel leuk, want die zouden dat bijna weer oppakken. Maar wij hadden dat zelf, wij dachten... Dat voelde een beetje onnatuurlijk, zeg maar. Maar ja, zo'n producer kan heel erg een stempel erop drukken. Ik zei niet dat het verkeerd was. Alleen paste dat niet zo goed bij ons. Nee. Dus je moet altijd waken voor... Maar bij wel gekke dilemma's. Want op een gegeven moment, noost je hem daar oorzien. Gelukkig dan maar. Maar je hebt natuurlijk met de kast binnen hem gewoon een hitband. Ja. En haast contracten. En dan ben je grote platenlabels. En hele dure jongens die... En dan maakt de sound dus niet uit. Want als je de Night I Live hoort. Nou, dat piept en kraakt. Het is vals. Het is gewoon... Daar kan je wel 20 dingen opnoemen die er niet goed aan binnen. Maar ja, het had sfeer. En er zingen 12.000 man met. Ja... Dus ja, dat doet het gewoon. Want ik had wel vrienden in Amsterdam die zagen dan dat videoclipje in dat stadion. Die zeiden, wat is dit? In Nederland? Hoe kan dat? Dus ja, maar die studioversie was nooit een hit. Precies lang zal ze leven niet. Maar die sfeer van die live versie in dat stadion. Toen had je nog 2 vandaag. Die waren daar met opnames. Want die dachten, nou, de kast, wat zal die dan? In het stadion. Dus alles was door zij. Waar we het net voor de uitzending ook al even over hadden. Dat alles moet samenvallen.
Nou, we stonden heel veel in de krant, we stonden in de lokale bladen. Ja, maar dat uiteindelijk cruciaal was voor de kast, dat Abel Enstra concert. Absoluut. Zonder dat concert was de Nijdij nooit een hit worden. En het vervolgens. Maar we hadden natuurlijk ook helemaal nat kunnen gaan. We gaan maar eens een stadion afhuren. Ik bedoel, met zo'n productie. Als dat mis was gaan, dan waren we gewoon allemaal failliet. Ja, het 400 man voor het podium staan hier. En dan... Waren we failliet gaan, haast nooit weer wat van ons hoort. Dus ik bedoel, dat is een heel contrast natuurlijk. Met... Was dat een pro-stress van hem destijds? Of zit je hem in een roes? En, Nee, wij vonden het prachtig. Wij reden er altijd langs en we belden op een gegeven moment Theo op van nou, we willen in het ambulance. Je bent hartstikke gek, zei hij. Theo de Ridder. Theo de Ridder. En uiteindelijk met Klaas hebben we dat doorzetten. Hebben we nog Han de Lima, zo'n productieman erbij gehaald. En we dachten, we doen gewoon. We zien het wel. Nou, wat gasten uitnodigde. En en dat is uiteindelijk heel goed uitpakt. Nou ja, de rest is geschiedenis, zeg maar. En toen deden we alleen maar van die grote dingen. Ik weet wel op een gegeven moment ook de Ahoy deed. Ik denk, de Ahoy. En toen reden we er op een gegeven moment langs. Toen zag ik daar op dat billboard staan UB40, Toto en de kast. Ik denk, dat moet toch niet gekker worden, weet je wel. Ik kan het je helemaal niet voorstellen. Nou, dat was bizar. Ja, en op een gegeven moment, we deden allemaal van die gekke dingen. En ook gewoon die mediadingen. Ook met dat concert, dat geheime concert wat we toen deden. Met die 100 bussen. Nou, dat was de hele A1, die was afzet met files. Maar ja, dan haalden ze het 8 uur journaal. Dus iedereen wist dat die cd uit was. Dus dat was ook nog een hele goede marketingstunt. Ja. En dan belde ik volgende dag met CNM. Want ik belde al die voor receivers. En er waren er weer 30.000 cd's verkocht gewoon. Ja. In een paar dagen tijd. Ja, dat was ongelooflijk. Dat waren nog eens tien. Ja. En toch, ik werd dubbel. Was het al want het liefste... lekker Friesland, regionaal, net te volle gedoe. Maar er moest van die roddelpers net al te volle je is net een talkshowtafel zitten. Wij moesten ook nooit in recensies teruglezen, want het was altijd, ik kreeg het altijd op die donder. Maar ja, dat was ook niet leuk. Maar aan de andere kant, als je ook zelf een leuke avond had, dat is voor jou de beste weerspiegeling van hoe het geweest is. Dus laat ze maar lullen. Op een gegeven moment dacht ik ook van, laat ze maar lullen. Nou, de een trekt zich ook dat wat meer aan dan de ander. Ik heb op een gegeven moment dat ook niet meer lezen. Dan denk ik, ja, laat ze allemaal maar zeuren en piepen. Wat wie dan de grootste lol? Gewoon meisje al? Als de kast, als een stel vreun? Ja, gewoon altijd onderweg wezen. In het busje, domme vieze moppen vertellen. Ja, gewoon leuk. En na de tijd nog even lekker zitten. En we werden natuurlijk ook bejubeld. Dus overal waar de energie goed was het ook gewoon euforisch. Weet je wel? Was het altijd hemels en geweldig. Ja, en daar had ook wel heel veel negatieve. Daar had ook, ik weet nog, Rob Stenders, die is toen nog van de zender afgehaald zelfs. Die had toen Siep ook helemaal afkraakt of lui. Ja, die moest 3 maanden van de zender af. Nou, daar kan je van nagaan. Dat is nooit weer goed komen met Rob Stenders natuurlijk, met ons. Maar ja, dan denk ik, waar maakt hij nou druk om, weet je wel? Ik bedoel, ja, er zijn wel ergere dingen in het leven, niet? Kijk, en nou is het zo van, ja, overal waar we komen is het gewoon gezellig. Er leidt geen druk meer op. We hoeven geen hits meer te scoren. En het is gewoon, het is heel anders nou. Ik vind het veel fijner nou. Het lijkt wel een boek. Ik ga eigenlijk nog even op praten. Bedrijf even een band. De naam voel al even. Kings of Leon. Fantastische band overigens. Vooral live. En de vertellers Jeddel even van let vooral even op de meesten. Want het is natuurlijk net de band zelf. Maar de techniek die eromheen zit. En daar staat een field producer. Ja, die had dus nevens daar wel echt het ultieme loot der Del set. Ja, dus. Ik heb ze op Pinkpop zien. En het jaar daarvoor heb ik ze in de Ziggo Dome zien. En toen ben ik ook in het midden van de zaal gaan staan. Echt een meter voor de mengtafel. Nou, en ik wist niet wat ik hoorde. Ik vond het bijna ongelooflijk. Ik denk ik nog nooit zo'n goed live geluid gehoord. En het was gewoon bizar. Ik moest er bijna van gulen, zeg maar. Nou, dat zijn emoties dus. Ja, en ik denk van dit. En toen heb ik daar ook nog een Facebook-post van gemaakt. Voor alle mixers in Nederland. Van This is the thing. Yeah. Kom hier even kijken, want zo moet het, jongens. This is the real deal. Hoe is het met gehoor trouwens? Hast je nog gehoor? Ja, want ik speel al mijn leven lang met de in-ears. Dus wat ik dat niet had, dan was ik nou stokdoof geweest. Dan had ik nou al 30 keer gevraagd wat het. Nou ja, we hebben drummers. Ze is vaak achter de scherm. Ja, de meeste drummers zijn stokdoof, ja. Ja, je krijgt alles knoert het waarom. Zelfs met repeteren, dan speel ik met hot rods, zo zacht mogelijk. Want dan spelen we natuurlijk niet met in-ears. Maar nee, ik heb mijn oren altijd goed beschermd. Vanaf het begin dus al? Ja. Ja, eigenlijk vanaf het begin met de kast ben ik liek op in-ears overgegaan. Want ik had iedere keer zo'n monitor naast me. Ik denk, nou, als ik dit nog 10 jaar doe, dan... dat zie je met de jongens van Hiering ook. Die hadden allemaal van die grote sidefields. Nou ja, snoeihard. Dat is gewoon een PA op zich, wat dan nog op het podium staat. Nou, dan was het stokdoofje. Die lui die hebben ook allemaal implantaten en weet ik veel wat. Nee, maar dan zou ik dat werk ook niet kunnen doen wat ik nou doe. Dus ja, mijn oren ben meer heilig. Someone like you and all you know and how you speak. Countless lovers under cover of the street. You know that I could use somebody.
Somebody. Het staat op het lijstje van mijn gast van Joerts. En dat is Nico Oudhuizen, drummer van de kast en ik producer. De aanleiding is dat er in kwart een mooi boek verschijnt over 30 jaar en meer trouwens van de kast. Schreeuwt ook Harry de Jong. En in het ramp daarvan ga ik alle leden van de kast voor de microfoon vragen om het verhaal eens te doen. Vooral over hunzelf, de passie en de muziek. En wat is het al even hoe Nico, nog even hoe het verliezen. Bluesmuziek. Want ik jij ook concerten, Chili Peppers en andere bands. Maar eerst was naar bluesconcertjes. Hoe zit die leefde van de blues eigenlijk? Nou ja, ik had vroeger de blues kwam bij ons thuis. Hè, Daarom, ja. Is dat wat hing je in bleu? Ik heb ook heel veel in bluesbands gespeeld. Met jongens uit Franeker, Klaas van der Ploeg, Jopie Uithof. Dus ik speelde heel veel op die bluesfestivals. Dan kwam ik Jaapie Prins wel weer tegen. Kobus, kent ook wel. En ik heb natuurlijk met Rick Meijer heel veel gespeeld in projectjes. En ja, dus ik heb altijd een beetje wel in dat circuit zitten. Maar echt naar bluesconcerten. Ik ben met Kees wel eens een keer naar Walter Trouw geweest in Salers K volgens mij. Maar heel veel bluesconcerten ben ik niet afgeweest. Nee. Lekker erom te spelen, zeg maar. Ja, maar ik zei al, blues vind ik het leukst om het te spelen. Want als je het luistert, het is maar vaak een 3-akkoordenschema. Dus om te luisteren vind ik het wel wat saai. Dan moet het al echt een hele grote artiest wezen. Maar als je het zelf spelen, is dat hartstikke leuk. En ik heb met Blues Connection ook wel leuke dingen. In Duitsland, in Jever hebben we wel gespeeld. Dus dat was ook wel de grens over, zeg maar. Ja. Maar lekker erom te spelen dus. Vind ik wel, ja. Ja. Nou, en ik had vroeger ook nog een passie gitaar spelen. Dat doe ik ook al. Dat weet bijna niemand. Maar ik speel eigenlijk langer gitaar dan ik drum. Ik ben ooit begonnen als gitarist, zeg maar, in het schoolbandje. Tot Benny Meijer, onze huidige geluidsman nou. Die was 2 jaar ouder dan ik. En die skopte mij op een gegeven moment achter. Want die wil zanger worden. Die wil zanger-gitarist worden. En bij ons eerste optreden snapte ik ook wel waarom. Want na de tijd kwamen al die meiden bij hem. Ik denk, godverdorie, daarom moest ik zeker drummer worden. Maar goed, zie je dat nou eenmaal gaan. Ik ben hem er achteraf ook wel dankbaar voor. Want ja, en letterlijk ziet met de vrouw van Tron natuurlijk. Dus, ach ja, maar zo gaat dat je. Nou, ze redden er maar met die zangers. En ze krijgen ook genoeg op hun dakje en hun brood. Dus ik vind het prima. Ja, maar goed, van gitarist naar drummer dus. Maar meer tromstondigheden. Maar goed, dat doe ik nog steeds wel. Maar toen was ik wel bas spelen, vertel eens. Ik heb ook wel bas speelt, ja. En dat doe ik nog steeds wel op producties. Dat ik, als ik ja, zelf... pak ze hem dan zelf even, dat jongens... Nou, als ik zelf iets in elkaar moet zetten voor een projectje of zo, dan kan ik of studiomuzikanten inhuren. Maar als het niet nodig is, kijk, als ik het zelf kan, dan doe ik het zelf. En als het me de pet erboven gaat, ik huur ook wel eens een drummer in. Ik bedoel, als het mij te technisch wordt, dan ga ik dat niet zelf doen. Want dan zit ik 3 uur te editen en dan ben ik nog niet tevreden. Nou, en als ik een simpel popliedje moet spelen, dan vind ik dat leuk om te doen. Ja, maar dat overleg ik dan altijd met degene die het project aanlevert. En ja, ik heb bij Steven de Jong ook wel dingen voor die Grutte Pierfilm. Heb ik zelf gewoon helemaal in elkaar zetten. Heb ik zelfs nog gitaar gespeeld. En bij Marius bijvoorbeeld, als ik daar een album met maak, die stuurt mij een demo op met een piano en een guidezang. Nou, en dan speel ik alles. Drums, bas, gitaar, keyboards, gekke geluiden. Daar heb ik heel veel vrijheid. En dat is eigenlijk wel een van de leukere projecten om te doen. Want dan kan ik gewoon helemaal... Ja, mezelf in ontplooien, zeg maar. Nou ja, en dan best haast, niet helemaal letterlijk, maar dan best dan misschien wel meer songschreeuwer nog als producer bewijzen voor spreken. Nou ja, dan moest die liedjes helemaal inkleuren. Ja. Op die manier. En weten was die in kleur? Nou ja, en Marius heeft natuurlijk ook wel een eigenzinnige smaak. Dus, en dat vind ik wel weer leuk, want die grens zoek ik dan ook wel een beetje op. En ik weet wel wat hij mooi vindt. Dus ja, dan pak ik net even dat geluidje waarvan ik denk, nou, dat vindt hij vast wel mooi. En dan stuur ik het op en dan... Meestal zie ik dan ook in de mail, nou, dat vind ik te gek, hoor. Dat stukje wat je daar gedaan hebt. Dus dat is wel leuk. Maar dat is, je bent op een gegeven moment ook een paar keer met iemand samenwerkt hebben... om elkaar een beetje te kunnen lezen en begrijpen. En ik vind het altijd leuk. Sowieso, wat ik zei, met leuke muzikanten werken vind ik heel fijn. Ja, dat is dus echt de reden. Dat is voornamelijk, net alleen, maar toch voornamelijk met regionale artiestenwerkers. Dat vind ik gewoon leuk. En dat is ons kent ons. En dat is al die gezellige jongen. Die Bounty Hunters komen regelmatig bij me langs. Ja, we zijn misschien dit jaar ook nog aan een album bezig met die man. En ja, dat is gewoon altijd gezellig. Ja. En dat vind ik misschien nog wel belangrijker dan dat we met z'n allen een hit scoren. En als ze draaien is het mooi. Kijk, wel de lat wel hoog. En het product moet ook heel goed worden. Maar ja, het is een andere druk dan wanneer je in dat Hilversum circuit zit. Met al die contracten en managers en iedereen die daar een stukje van die taart wil. En daar je eigenlijk helemaal niks kunt. Weet je wel, dan krijg je allemaal van dat soort belangen. En daar heb ik niet zoveel met. Nee, maar... Gewoon leuke dingen doen met leuke mensen. En als ik daar een boterham met verdienen kan, dan ben ik al heel erg tevreden. Maar dat is een andere wereld, hè? Dat hele Hilversum en de Ronestad. Dat is een heel andere wereld. Ja. Dat is allemaal heel snel. En dan moesten, dat is ook allemaal egootjes werk.
Ja, ik ben daar niet zo'n type voor. Ik bedoel, dan moest al die rode lopers af. En dan moest iedereen handjes schudden en maar kwijlen en ja, slijmen om de boel binnen te harken. Ja, daar moet je een type voor wezen. En wat ik zeg, al die muzikanten waar ik al jaren met werk, die ben ook heel trouw naar mij. Die ben heel tevreden over mij. Nou, dus dan komen ze steeds wel weer terug. Ja. Dus blijkbaar doe je dan toch iets goed. Kom, Boekert, hoe vies dat? Hoe vies dat? Nou ja, dat is het enige zo'n beetje wat er volgens mij nog niet was van ons. Nou ja, van alles. Documentaires, de grote concerten, jubileumtour. Het was alleen nog niet een boek. Ja, ik vind het leuk dat het boek komt. Het ziet er ook fantastisch uit. Dat moet ik zeggen. Eddie van der Noord die doet dat. Van uitgever Louise. Die heeft er echt prachtige... Ja, die heeft het prachtig in elkaar zetten. Samen met Harry. Harry de Jong heeft het interview bij ons afgenomen destijds. Ja, die heeft het allemaal geschreven, zeg maar. En ja, Harry die doet het artwork en alles. Of Eddie bedoel ik. En daar ben ik gewoon heel blij met. Die man die heeft er echt wel kijk op. Alleen ik vind het heel lastig om dan dingen van mezelf terug te lezen. Dat zei ik voor uitzending ook al. Daar heb ik niet zoveel met. Maar dat wil niet zeggen dat ik trots ben op het boek. Want natuurlijk ben ik trots op het boek. Vind ik hartstikke leuk. Nou ja, en je houdt fantastische... Het is bijna het klassieke muziekverhaal. Hè? Dat is het ook. Een rammelend bandje in het begin. Alhoewel ik je net zo rammelend met vind trouwens. Hè? Want ik vind dat je met hier echt wel heel... stuk beter worden bent. Wij ben eerder beter worden. Meestal gaat het andersom. Maar ja, nee, maar Jim net. Dat vind ik echt oprecht. Maar ja, het succes. Maar de roddels, het geouwehoer. Misschien al de diepte in, mijn gedoe met yield en management. Het is gewoon klassiek. Ja, het is hartstikke jongensboekverhaal. Hè? Maar alle ups en downs. Ja, en ook nog van voor mijn tijd natuurlijk. Want ik ben er op een gegeven moment Dickie Visser vervangen. En daarvoor is ook nog een hele periode natuurlijk met Wish to Escape en Gold Rush. Ja. Dus voor de diehard fans is dat natuurlijk hartstikke leuke informatie. En het is natuurlijk sowieso leuk als ik zie wat we allemaal deden. Dat staat er allemaal in. Dat is natuurlijk fantastisch. Nou ja, Alhooi, Gelderdoom. Alleen wat ik altijd heb, dat had ik vroeger ook. Als ik dan een interview van mezelf teruglas, dan was het net of was ik dat niet of zo. Want het wordt altijd net iets anders opgeschreven dan dat ik het zelf vertel. Wat ik heel goed begreep. He, want Harry had dat hartstikke goed een. Maar ik had voor ook wel eens iemand van de Breakout aan de lijn. Dan had ik een interview. En dan las ik het terug en dan denk ik, ja, maar dat ben ik helemaal niet. Dus op een gegeven moment ben ik daar met ophouden. He, ik bedoel, ja, sommige lui die kikken erop om dat allemaal terug te... En ik heb dat niet zo. Ik vind het mooi dat er is. He, maar dat heb ik vroeger ook. Als wij een live opname ergens deden, dan gingen we dat gelijk luisteren. Maar dat doe ik niet meer. Dat hoeft voor mij niet. Het is een momentopname. En als het dan goed voelt, dan hoef ik het niet meer terug te zien. En dat hele fandom wat om die band heen hangt, dat weet ik net in ding dus, denk ik dan. Hè? Ja, het hoort erbij. Kijk, en op een gegeven moment... Ik begreep dat wat fans bij die vader doorziet niet ook. Vroeger wel, ja. Er kwamen mensen uit Brabant, gewoon, die gingen naar Leeuwarden op vakantie. En die gingen de hele dag voor mijn deur zitten tot ik een keer buiten kwam. Dan ging ik via de brandtrap naar de Nieuwe Wemen. Best bizar, hè? Ja, als ik er nou over nadenk, denk ik, waar slaat het eigenlijk op? Maar ja, zo ging dat. Ik bedoel, ik kan me dat ook wel weer voorstellen, als je idolaat bent. Maar ja... Wij zaten natuurlijk toen in die sneltrein. Ik had het ook niet echt in de gaten, want ik ging overal met Siep naartoe. En ook om hem een beetje te ontzien dat hij niet overal nou... Maar ik stond er ook met mijn hartjes weer in de breakout en in de FIFA. En dan, ik had er helemaal geen nocht aan je. Maar ja, het hoort er een beetje bij. En dat hebben we nou gelukkig allemaal niet meer. We zijn allemaal oude man en... er staan eigenlijk geen jonge meiden meer voor de deur. Dus, zo is het raar opzien. ja. Ik ben, die rust die voelt veel beter. Kijk me goed voor. Het was allemaal onrust. Maar doordat je in die sneltrein zit, is het ook zo weer voorbij. En 90% was hartstikke leuk van het succes. En ik denk Maarten voor altijd, denk ik. Hè? Die vriendschap onderling bij hem. Ja, absoluut. Ja, die is eigenlijk alleen nog maar sterker geworden. En we hebben natuurlijk heel veel dus staan. Het is net best trouwd met z'n allen. Kijk, en die breuk toen destijds, dat was natuurlijk niet dat we onderling ruzie hadden. Dat was meer gewoon de druk. Siep was op. En de stop moest er even uit. Want dat was gewoon te veel op een gegeven moment. Ja, soms is dat heel gezond. Ja, natuurlijk. Ja. En we zijn er uiteindelijk alleen maar beter uit terugkomen. Dus ja, soms dan geloof ik in het lot. Zo heb ik gewoon met te wezen. Dus, en dan ben je nog een jong, toch? Ja. Ja, ik werd 51, dus... ik heb nog wel even mee. Ja, nog wel even met. Ja, gelukkig wel. Voor het mooiste weerst. Bedankt alvast. Toch even naar de laatste plaat die we draaien. U2, Beautiful Day. Band, noemer, waarom deze? Nou ja, U2 is ook een band. Ja, die bestaat al van mijn gevoel al eeuwen. Ja, Bono ook een prachtmens. Ik heb ze ook in Ziggo Dome zien. Ja, als die man opkomt, dan word je meegesleurd. Dat zijn allemaal artiesten die heel geloofwaardig gewoon. En een band die, vind ik,
in die zin op Jim liep het. Fjouwer jongens, ik vanuit Squallen, U2, Ierse Squallen. Tot op de Dijfview wordt hecht bij elkaar. Ja. Al hadden ze nog wel natuurlijk even een drummer van origine. Of tenminste, die had een periode hier in Gietjerk werden. Vind ik toch ook wel een mooi jongen. Mooi verhaal, niet? Ja, mooi, prachtig jongensboekverhaal. Maar U2 streelt wel dezelfde hechtheid uit. Ja, absoluut. Wat Jim ook had. Ja, dat herken ik wel. En ik kan me voorstellen dat heel herkenbaar is. Ja. En ik heb ook wel documentaires zien over Bono en die hele band. Ja, het is gewoon, ja, ik vind het fantastisch. En ook goede producties. Ze zijn live ook hartstikke goed. Nou, hij had ook al die teksten met inhoud, een verhaal. En ik vind het zo knap dat je na al die jaren nog steeds... Ja, dat je er nog steeds binnen. Hè? Dat ben geen one day flies geweest. En die hebben hits na hits scoort. Maar ook met protestsongs, maar ook gewoon met ja, gewoon over het dagelijkse leven. Nou, Beautiful Day is een mooi voorbeeld daarvan. Dank u wel. Graag gedaan.